Wat gaaf om hier zo'n volle zaal te zien met kevers en keverinnetjes. Maar er stonden er ook een paar te bibberen. Een paar jaar geleden sting ik zelf achter de doek. En niet normaal wie die zenuwen dan door die lichaam gieren. Ik wil er even een paar naar binnen roepen. Kom maar mannen. Maar we gaan langzaam beginnen met wem wordt het de prins van het 6x11, het jubileum trio. Je mag hier een rieke plaats nemen. Ja, een beetje... Het blijft toch een beetje een groot mysterie in Kassel, hè? We vragen je of hierachter iemand de lampen aan kan doen. Achter de doek. En dan kunnen we zo meteen starten met het filmpje. En dan over een paar minuten zal bekend zien welk nieuw trio het komende jaar gaat feesten met euch in het Keverriek. Als je er klaar voor zit, start het filmpje maar. Op een mistige zondagavond begin november, ergens tussen het Siciliaanse Polder en Kassel in, kwam Geert Corleone bijeen met zijn handlangers Coy Salvatore en Jimmy Vanucci om de perfecte jubileumprins voor het Keverriek te vinden. Maar dat viel nog niet mee. Als eerste mogelijke kandidaat verscheen niemand minder dan een hardwerkende mens met hart voor zijn zaak, die nooit schat te klagen heeft en ook nog eens flink wat overoren draait. Jones, hey jong, 210 hè? Is toch in de kop gevallen of zo, jong? Maak je een shit in, jong. Ja, zal ik de boesje voor de eens aan volgen, de gek? Rustig aan, Staat die? Jongen. Jones, Hey, Jimmy. wie moet je dit vragen? Ja. Is het niet gaat voor dich om dit jouw prins te weren? Prins weer, ook dat nog toch wie? Wat zo, hoeveel ik werk, jong? 150 uur in de week. Ik kom uren tekort. Ga je het echt niet? Ik heb het druk en nog eens druk. En het kost toch wel niet? Prins weer in een Kassel. Nee, ik doe echt en zeg ik niet met, jong. Hoi. Wie is een gek? Toch nooit geen tijd, hè? Nooit goed. Zanik beer. Helaas, geen succes. Misschien wil het tijd om buiten de box te denken. Net wie Don Gubbels dat uit. Hey, weer Ogie. Maar het is er goed hoe? Ik heb de jaskaps aan. Moet ik weer naar binnen of? Nou, dankjewel. Hey, succes hè vanavond. Dat wel lukken. Zeg vrouwke, wil ik het zien voor dich, prinses? Vraag je mij nu een prinses te weren? Echt met die vrouwlie en trio? Voor de eerste keer in Kassel, oh, dat liep ik echt geweldig. Oh, super geëmancipeerd natuurlijk, dat past helemaal bij mij. Oh, en de rood, oh, zet je maar aan. Ik vroeg al mijn vriendinnen om in de rood te komen. Ik ga nu naar de kapper, ik ga die kapper bellen, ik laat de krullen oh, de prinsjes tegen goed komen. De krullen staan geweldig. Oh, ik had echt nooit gedacht dat je dit soort vragen bent. Zo geweldig, dankjewel. Stop, zeg je hoe? Oh, geweldig. Stop. Boah. AD. Ja, dat werd helemaal niks. Veel te druk. Papa, druk nou een kerel. Man, snel door. Respect voor wie Don Gubbels dat in Eikrig geregeld. Ondertussen biedt een exclusieve security. Penguins, je komt er niet in die exclusieve club. Opflikkeren. Aju. Zo, die gekheid weer gelukkig boete gooien. Toch? Zo, dat is toch fijn om weer zo'n klein penguin-meurtje hebben. Kerst zo onder de benen van de hoedsmieter doorkroepen. Hoppa. Wat hebben we nu weer? Hey. Bezoek je gaat om mijn ene prins, geen twee.
Samen zien we één. 2 voor de prijs van 1. Dubbel zoveel plezier. Als wij Prins Penguin mogen weren, dan gaan we met de vastelovend iedere avond gratis optreden. Maar wij zijn echte radartiesten. We zijn de crème de la crème van Kessel. Met dit jubileumjaar hebben ze niks aan 2 halve hanen. Laat die 2 maar fijn naar de jeugd wat waggelen. Hey. Als het de rest niks wordt, dan doe ik het wel zelf. Ik ben de koning van Kessel, wat denk je wel niet? Wat kost dat ween? Paar tinnen. Paar tienden per dag? Ja, En wat kost het voor de ganse vastelovend dan? ja, wat denk je zelf? Hé jong, dat is wie de deur. Hazenpony. Oké, aju. Ju, die audities velen vies tegen. Dus, druk naar de tekentafel. Samen bekijken ze welke mogelijkheden er nog zijn. Alle verzamelde data nemen ze nog eens goed door. Daarom? Nee, ook niks. Schitspik? Dat is helemaal niks. Het eerste is snoepert. Mooie snoeperts. Een kindertrio. Dit vettige trio dan. Of een poetertaapstrio. Ze komen er maar niet uit. Doet dat er wel een heel bijzonder aanbod kunt. Met een groot gevoel en een beetje geluk is het al lang zoeken dan toch nog gelukt. Dit gaat me nooit, nog meer dan ooit. Dit gaat me nooit, nooit meer vergeten. Verloren in de ding, maar we raken het niet kwijt. Dit gaat me nooit, dit gaat me nooit meer vergeten. Als de dag vervlogen is, het gedachte is gewist en niet het dan voor altijd weer voorbij. Maar dat vindt de weg dan weg, al voelt het zwaar en zo ver weg. Dat kunt geluk vanzelf weg. Minder die verhalen met zich net. Vaste loven maakt ze onvergetelijk. Dit gaat me nooit, nog meer dan ooit. Dit gaat me nooit, nooit meer vergeten. Verloren in de ding,
Kijk, vorig jaar hebben we de AED erbij moeten pakken, want er waren er 35.000 keer gestemd op Prins Pim. Dit jaar weet ik het niet, ik heb de stemming niet bekeken, maar was er net wel meer verdeeld. Ik heb hier ook op ingeschreven, maar ik weet het niet. We gaan er eigenlijk één groot feestje maken, maar ik wil natuurlijk eerst, als de troon in bedwang zijn, Ben Hulf de gelegenheid geven om toch een klein uurtje te richten, voor we doorgaan met de tent die op de kop te zetten en de Polonaise in de zaal en veel die de band gaat spelen. Kevers en keverinnetjes. Dat heb ik al zo lang geleden willen zeggen en nu wil ik dat zelf doen voor u. Op een andere manier. Niet zingen, maar als prins. Ja, ik heb eigenlijk niks voorbereid. Dit ging ook best goed tot nog toe. Maar we hebben één ding en dat is wie delen vasthoudend met allemaal hier. En zo we hier staan, hebben we ook deze tent kunnen maken. Zodat we vandaag hier kost goed komen. De sturm mag ook niet de spreuk zijn, Jim. Of moet hij zelfs. De sturm is ook een spreuk. Deel vasthoudend, ieder moment. Dat brengt stemming in de tent! Ah. Dit is zo'n korte woordjes, dat hebben we hier. En we gaan inderdaad hier de tokendag op de kop zetten. Ziet wie dat achter de schermen net ging met de Hoort van Allen, met de vereniging. Want een jubileumprins is niet zomaar een prins. En ik vind dat ook een prins moet zien dat binnen de vereniging enorm gedragen werd. En het geeft met dit trio ook zeker lukken. Jongens, we gaan er één groot feestje maken. We zien even een paar minuten tegen truc met de band. Sorry, Toy. Deze microfoon deed niks. Nee, maar hier stonden er 3, maar er stonden er ook nog een beetje 2 neven. En ik heb net gehuurd. Volgens mij groeide er die even naar boven voor zijn hoogheid. Wilsten ze zelf naar boven roepen? Jazeker, Rianne en Lia, wat zou alsjeblieft wat naar boven komen? Geef ze een applaus. Nou, afgelopen, wat is het inmiddels? Een half jaar hebben we best wel veel moeten regelen en heb je best wel het moeten verduren van ik. Maar ja, de eerste is de Idalio Dels, zijn de partners. En ik wil eigenlijk vragen of Kas en dan hier wil doen. Wacht. Muziek. Wacht, dan moet ik kus weer, jongen, dat maakt niet goed. Ja, dat doen we. En dan we gaan zo de zaal in en we maken een richtige van samen. Geef eens een keer maar een kus. Dat geeft van over hoe we gewoon komen. Dadelijk komen die vriend met de band recht gespierd. Die gaat die de tent op de kop zetten. We gaan een Polonaise in de zaal gooien met dat die een trio. Met Prins Pim en Niels en Adjaan de Kast en Bart. Fantastisch, net dit hele stijl. En dan doen we nog eens anders